Goeie jongmeesten, daar ben we alweer. De 5e keer en van dit jaar, 2020, is de laatste aflevering van Doch het van in het Dorp. Hier om mijn rechterhand staan Marianne de Jager en Jeroen van Dijk. Marianne de Jager van Iel en Meer en Jet iets van Schoonheidssalon Marbelle. Ja. En Jeroen van Dijk van, nou ja, het is hem al wel bekend, de kroeg hier, de Welp. Die heeft hier de introductie nodig. Nee. Oké. Marianne, ik ben heel benieuwd wat de coronatijd van impact had op je beide bedrijven. Nou, wij binnen dus begin maart, bij de Alice met zijn visserij begin maart ons ophouden. Want wij leveren al uw vangsten haast aan de restaurants hier in de omgeving. En terug dat de restaurants al hier op slot gingen wij als het ware, ik op slot. En ik hier dus de schoonheidssalon. Nou, dat lag vanaf begin maart ik al hier op reg. Dus het hier best wel aardig impact op ons. Ja. Ja, dat, Maar wij hebben dan ook een winkeltje aan huis. En daar kunnen wij wel een beetje de afstand bewaren. En daar komt maar één maximaal in de winkel. Dus dat kon gelukkig wel een beetje teruggaan, omdat alle winkels ik teruggaan mochten. Dus dat hielden wij gelukkig al. En de rest lag al hier wat op reg. Ja. Pieter en Jeroen, hoe weer het bij die bedrijf? Ja, 15 maart, zo geloof ik, zondag. Half 6 keer. Ja, ja. 6 uur moesten ze niet Ja, dicht. moesten dicht, 6 uur. Nou, dat hoor je om half 6. Ja, dan denk je, wat gebeurt hier nou? Ja, en, ja 6 uur kreeg je niet het café dicht, maar ik denk dat we 9 uur zo goed als dicht waren. Ja, en dan zit je 10 weken thuis. Ja. Dat is voor die, hij koest dat wat terugkomen. Jeroen het op is wel een meest. Ja, daarom. Thuis zit is op zich geen probleem, maar je wordt uit je ritme gehaald. Ja. En dat went niet. En nu ben je weer open en nu gaat het weer zo'n gangetje. Maar je bent er nog lang niet. Hè? De mensen durven niet te komen. En blijven thuis. En... Ja. Ja, het is nog niet weer van oud. En ja, we moeten zien hoe het komt. Want die anderhalve meter maatregel is ook niet te handhaven. Nee, dat is heel lastig, vooral in de kroeg. Ja, Maar je hebt mooi de toon ziet, de Jongclub, hij heeft toch in de tijd van corona wel een geweldige oplossing gevonden, toch? ja, we zaten elke donderdagavond 9:30. Gingen we met Zoom. Ja. Gingen we even kletsen. Nou, dan is het weer 2:30. Iedereen thuis achter de Ja, computer, Zoom on alles en schermpje. En wat dien je hem dan? Wat zei je? Ja, via Zoom. En wat kletsen? Even kletsen en biertje drinken. Oh ja. Ja, de verhaaltjes vertellen allemaal. Hij had toch ook contact met je gasten. Ja. Ja. Nee, dat was heel leuk om te doen. Ja, Ja. dat wel, maar liever had ik ze aan de bar gehad. ja, dat snap ik. Ja. Maar hij is nou de barmooi, hij is nou wel iepen, maar dat zou ze eigenlijk werkt het gewoon nog net. Het afstand is moeilijk. Ja, ik heb de bar en dan mogen 2 zitten, dan 1,5 meter niks en dan weer 2 en dan weer 1,5 meter niks. Ja, mensen komen binnen en zeggen, hey, hoe is het? Ja, nou, dan noteer je hè, dat ze geen last hebben van corona. dat had ik dat nog, moet je ook ja. bijhouden. Ja. En dan gaan ze zitten en dan komt er weer een die gaat er gewoon naast zitten en dan komt de derde, vierde, vijfde. Ja, het is niet... Dus het vak van kroegbaas is gewoon net leuk op het moment. Nee, je bent meer politie, maar ze luisteren niet naar mij op dat gebied. En dan, dan gaan ze gewoon zitten en een biertje en dan is het, dan is het gewoon zo. En Ja. dan doe je het maar, dan Ja. ben je Maar- gedroogd. Het komt misschien ook wel een beetje ze kennen oors. Ze kennen vaak oors en dat is op school. Ik zeg, dat heb ik nog zelf. Ik merk maar, ik ben als schoolmeester hier in Duizend. Van hey, ons ben je altijd even dichterbij. En nou denk je, niks als afstand houden, die 100 meter Ja. bewaren. Ja, Nou, ze denk ik van hey, Jeroen, gezellig, hup het even, neem Ja. nog een biertje, even neem nog een ditje, even neem nog een datje. ja. Nou, we wilden er graag nog eenmaal op praten over dit verhaal. Maar ik wil graag even naar Sanne Boustra. Want Sanne Oeh, Boustra heeft een aantal stop-motion film maken. Sanne, hoe maken ze toch een stop-motion filmpje? Ik maak heel veel foto's. En dat doe ik dan achter de koren en soms een stem erbij. En Sanne heeft echt werkelijk weer een heel mooi filmpje maken. Want in Reduzum, zou je dat net zeggen, maar in Reduzum ben Sanne en haar broertje Jarrit ben ont vierliepen. En vierliepen kom je net zo volle zin. We hebben wel mooie skansen, maar die broeken ze net. Dus ze zitten in echt vierliepdwarp. En daar hebben ze een heel mooi stop-motion filmpje van maken. Dus we zullen even zien naar het filmpje van Sanne Boustra. Terugdragen, heen ging, klimmen, klimmen, klimmen.
Hey Sanne, dat wie het een stop-motion of een slow-motion filmpje? Een stop-motion. Stop-motion. En ik zit eens even een oor wat vreetje. Hoe vond je het op squallen nou? Is dat nou oors nou met corona of is het nog hetzelfde? Nou, het is wel heel oors, want we mogen nou net bij de meesten in de buurt komen en ik net bij de juf. En ze moeten nou alles op 1,5 meter de afstand uitlezen. Oh, dat is wel gek of net? Ja, Ja. En wie je mem of huid wie die thuis een goede meester of juf? Een beetje wel. Een bietje wel. En wat wie dat bietje? Soms een beetje lastig. Weet mijn huid en met ik net en ik net. Dan is het wel. En wie is extra streng? Nee. Nee, dat net. Nee. En hoe wie dat bedijt thuis? Ja, het was net heel leuk, want ik heb nog een zus die heel goed lakert. Want die had ik nog gaan squallen en ja, dat... Dus dan moest je het een beetje verdelen. En ben je Ja. nooit een mem wel nooit werk of zie je het die ik thuis te werken? ja, die werk ik gewoon thuis. Dus dan ben je met z'n fjouwen thuis aan het werk. Ja. Ieder een eigen plakje. Ja. Jeetje. En hoe wie dat bedijt? nou, het was soms wel moeilijk, omdat ik vond het thuiswerken niet heel fijn. Maar Dus dat is blij dat je hem nog weer naar squallen ging. ja, Hey Jeanette, Oh, heeft mooi, er nog wat jet van die social media, van dat dat weet ik. gebeuren? Ik had nog net volle binnen. Leo, hebben we nog wat binnenkregen? Leo die houdt dat voor mij bij. Die zei nog net, maar 14 dat alsjeblieft net. Dat je hem nou ook onder YouTube vragen stellen kunnen. Dus misschien binnen pakers en beppers die het nooit de bandje of had een mem. Dan kun je eronder een vraag stellen. En dan kom ik maar die angel aanstaan weer bij ze. Dus ik weet het eigenlijk net aan. Dan zit ik op mijn briefje te zien. Want wij hebben... Frederik, kun je erop inzoomen eigenlijk? Dat weet ik net. Want wij hebben een heel geweldig schema gekregen van Frederik. Maar echt minuten erbij. Wat wij al je nou uitlezen moeten en dwaan moeten. Want er staat nou in dat ik dus nou als een gag naar het volgende filmpje maak. Want we beginnen naar de uitsturing van 11 juni sneun. En dat ging onder andere over het mooie filmpje van het Keertsen zit erin. Dus de uitsturing van sneun, 10 juni, 11 juni geven we nou heen. Nou meisjes, welkom bij de laatste uitsturing van Dogget uit het dorp van Reduzum. Jeannette, Arnold, waar blijf je nou? Wel uit. Ja, rustig hoor man. Wij maar de eerste een wat zaak aanhalen en dan komen we bij hem. De meesten thuis willen graag zien uit de fuelkoer nog baan. Die moet je daarnaast uitbaan. Gaan daar maar vast heen, komen we zo bij hem. En dan is het nou tijd voor... Ja hoor, en dan nu de uitslag van de prijsvraag. De uitslag inderdaad. Je bent natuurlijk tegen de skerig wat van antwoorden er eigenlijk wezen maakten de aanroende dagen. Want we hebben het je net makkelijk maken. Dat hoort ik net, want de prijs weer een ballonveert. Daar moet je zelfs wel wat verdwaan. Het antwoord op de vraag van de drie dwarpenskwallen op die wie red. Het antwoord op vraag nummer 2 met de line van de ko. Ja, ik zou even mooi zien, die hem net makkelijk deze week. Dat wie een busline. En de ko ging maar nummer 94 naar Ljouweta. De tweede vraag wie je het kleur shirt, net eens de kleur, dat is de kleur van Lambertus, dat wie je blauw. En Ineke die is hier bekend vanwege haar bitterkoekjespunning. Nou, en ik ben benijd waar het al die fjouwer antwoorden goed hier. Jeroen, volgens mij heeft dat voor u. 64 man. 64. Nou, Prachtig. dat is hartstikke mooi. Arnold, Ik hustle even. graai eens Ze zit hier even. al hierin. Meisken, je wordt al nieuwsgierig. Jeannette, ik jou wil in de eer. Zie, dit hier ik nog altijd zo graag wandelen op televisie, hè? Maar ik dan ik eens een rapapa. Ja. De winnaar is worden familie Kiemel uit Grauw. De familie Kiemel uit Grauw. Meesken, je krijgt berucht zo gauw mogelijk. En een hele protte willen maar de ballon veert. Prachtig. Jeannette, Ja, ik denk dat we nou, voordat we verder gaan om de man te bedanken, wel eerst de meesten bedanken mooien. En dat binnen de meesten achter de schermen. daar heeft gelijk in Arnold. Want wij, misschien twaan, mooi, het Liewe en Pieter binnen wel het beeldwest wat je hem schoen hadden aan hem aan tot die omdraaien was. Daar is dus brein. Jongens, super.
Jeanette. Ja. Eens, hè. Eens vind ik dat dit prachtig zijn hast. Ja. Ik vind dat het nou maar tijd wordt om de man vrij te laten. Tje, ik zal het even het skimmaatje. Deze zoek even, hè. Want de uitsturing had om 4 uur op, maar wij zijn hier in Reduzem maar Skobbe de Bonk de hele week teruggegaan met van allerhande activiteiten. Justerhin we Zumba en Pieter die is als een wilde tekeer gegaan. Dat is eigenlijk wat ons doel weer met dat hele Skobbe de Bonk gebeuren. En voor mijn gevoel is dat heel erg slagen, want ik heb als reducer een macht van een week gehad. Ik ga je de hele week op het plein wijzen vol, dat slaagt het natuurlijk net, je kent het alles mooi maatje. Maar we hebben een hele protte dagen, een hele protte willen, een hele protte feest, mooi zien aan. Jong, oud, neem maar op. En dat is eigenlijk uw idee, hè? Het sociale van Reduzem. De vuurkoor, die het nog een beetje baant. Luwa of Pieter, zo een van je deze amerwetter in die vuurkoor gooien willen. On je hem de eer. Nou, Nou. Wat een reek. Grachtig. Maar jongens, nou is wel het Skobbe de Bonk van je oer. Hey Pieter en Liewe, je ben je tijdens die ingangen toe zijn, je hebt mij van, er is maar één doel en dat is dat wij zien laten willen dat Reduzem een sociaal dorp is. Is dat slagen? Ja, dat is meer als. Mooi. geslagen. Dan kun je hem nou je kleren inpakken, dan kunnen wij weer verder gaan. En dan is ook die man van het keertsen weer trainen, Pieter. Juist. Dat dacht ik. En die man van het keertsen, die gaan een hele protte willen de jonkjes. Dat kun je hem zien nu filmpje van de dag. Hele goeiemorgen, welkom mensen, eerstbruggen en vriendinnen. Het is er weer. De winnaars van vrienden hier binnen ongelooflijk officieel maar de groet. Ze zijn ook beeld worden, ze mogen net meer onder welke PC Maatman in Reduzem. Ik zou zeggen even een applaus. Maar ik geef een overal dadelijk mooi vaststellen van een welpenvertoren 1 tot en met 4 jaar. Winter Gienstra. We zijn hier in Reduzem bij de Welpen PC. Prachtig georganiseerd vereniging Jan Reitsma in Reduzem. Er loopt een mooi veld. De eerste 4 operatoren zijn nu in het veld aan het keersen. De staan is al draaien om een 1 bij partuur 1 en 2. En 5 om een niks bij partuur 3 en 4. Dat wordt prachtig uitgelaan. Mooi, we hebben rondgelaan terug Galil. Je bij Afke Kuppers, de winnaar van de Vrouwelijks PC in Weidem, 2008. Wat vind je van deze Welpen PC? Ja, ik vind het geweldig om hier te zien hoe de Welpen hier keertsen en wat voor talenten dat er hier zich ontwikkelen. Prachtig. We beginnen nu met deze finale van de Welpen PC hier in Reduzem. De finale gaat tussen partuur 6 en 1. Nu is de bal voor. Het is twaggelijk in de eerste. Dat is een dikke keert. 2 meter voor de bovenlinie. Kan het blokje daar maar worden. Het is nog 4 voor mijn 2 en 6 jaar van partuur 6. Jannes zit klaar voor de opslag. Wordt net rekken. Jannes en Johannes winnen deze Welpen PC. Ik ga er even aan, we zullen even de man vragen hoe het weer. Ik wil er even heen. Wil je meer even stemmen, jongens? Ik wil even wat vragen. Wat vond je hem van deze Welpen PC? Leuk. En door jou? Blij met deze prijs? Ja. En dan de krons van partuur nummer 6 op een handen zonder PC. Johannes Gerben Briksma en Jannes Thomas Koopmans.
geweldig keert en gefeliciteerd. Winnaars, Jannes Thomas en Johannes Gerben. Oh, de winnaars van de 100 Nou, zoon de PC. precies. Dat is toch vet, of net? Ja. Oké. Super, Man, hartstikke goed super. hier. Weet je wat ik zo mooi vind? Ik hoop dat je me letter op een echte PC ik aan de top staan. Wij zien hem volgen. Of net, Jeanette? Dat denk ik. Man, het weer super. Dieren, Geen je er bij maar tegen. vast. Geen maar. Je mag die kant Ja, wel uitrennen en zwaai maar in goed naar het publiek. Prachtig. Wuif maar. Nou, Pieter en Leeuwen, dit wie het. Geweldig. Heren, Ontjen. Wij vonden het super. ik bedankt. zie je missen. Geweldig. Ik zie hem ik Pieter, missen. groet naar Margriet. Ja, dank u wel. Hier jongens, jij het? Ik wil nog even rondkomen op dat filmpje van de Keertses, want Johannes Gerben had een periolien in de finale staan van de Freule in Wommels. Maar Jesper en Mamella. Dat is dan nog wel even meldenswaardig, want het is wie ongeveer 4 jaar na de tijd. Had het dan nog vertuten die in? Ja, mooi hè? We beginnen even om naar Marianne en Jeroen. Jeroen had wat koud gekregen, die had even wat oordien. Maar Marianne die had het nog lekker warm. Maar Marianne, wat ik heel spietig vind van het Duizem, en ik denk dat de meesten het spietig vinden, is dat die schoonheidssalon Marbella iedereen ophouden. Is het vanwege de corona of is het ik oorredenen? Nou, eigenlijk is het wel vanwege die corona. Want ik rijd dus door al een aantal weken de boel dicht. En toen kreeg ik van zo'n organisatie, waar ik dan bij ons ben, van allerhande mededelingen, wat je alle jaar aanpassen moesten qua hygiëne, qua beschermingsmiddelen en desinfectietoestanden. Nou, ik was er gewoon helemaal raar van. Daar hier ik eerlijk zo net vol nog meer aan. En ja, ik hield nog Santje neer die en ik denk van dan is het nou wel mooi best. Dus dan ga ik er een punt achter zetten. Spietig die hè? Nou, aan de ene kant wel, want ik vond het altijd wel heel gezellig om dat contact met de mensen te hebben. En omdat je dan al heel lang met mensen omgaan, ja, dan ga je ik wel wat een bouwen met de klanten. Maar aan de andere kant, ach, ik heb ook wel zo volle oren dingen nou, die ik leuk vind en die ik graag doe. Dus ja. Dat contact met de meesten is natuurlijk net kwijt, omdat zijn winkeltje nog Ja, was. Dat, ja, dat gaat wel terug. Maar Dat- het is wel spietig dat het inderdaad nou... Ja. Zit er nog, kon ons dat een oor het oernemen gaat? Nou, Of... het klasje nou van de kapperszaak, Ja? die dacht nou vol dat zij ik de wenkbrauwen docht bij de meesten. Verven en epileren en harsen. Dus de lietse dingetjes neemt klasje oer. Oké. En dat is wel heel erg mooi. Dat is mooi Dat is inderdaad. Ja. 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 En verder, misschien staat trouwens samen weer een jong vromme kop. Dat kan Ja, dat samen, weet je dat is nooit. samen in we begint in Ja. de museum, wel. En Jeroen, wat ik heel mooi vond aan je bent vrij creatief, vind ik altijd, in heel soort dingen. En toen zeg ik 5 mei, ik weet nog niet wat, 5 mei, ik moet er graag naar producer.com zien. Ja. Zeg ik opeens Jeroen, met een karre en daar weer Lutske bij en er weer een lampje bij en je hebt hier zo'n houten Pizza ding. skep liek het wel super. Ja, Maar wat dat doen je mond was van? erin, Ja. Ja, nou, we moesten toch wat, want 5 mei, 25 jaar. Dan krijg je de foto's, zie je nu. Oh ja. Ja. Ja, dan zijn dan moet maar een biertje uitdelen aan het dorp en dan moet het toch maar proosten op de vrijheid. En het dorp mocht niet bij ons komen, dan moesten we naar het dorp toe. Dus. Ja, en weer met die 1,5 meter, dus daarom die soort pizzaschep. En een Super. paar nou. flessen bier erop en door het hele dorp heen geweest. En een flesje bier uitgedeeld. Wat wel betaald is door Plaatsbelang. Die sponsorde die actie. Ja, ja. Dus nee, Ja. wel heel leuk en heel veel positieve reacties Ja. van gekregen. Varen nou mooi hoor, hè? Ja. Dat vind ik heel mooi. Ja. Dat was belang. Je bent een zaak van het dorp, vind ik heel mooi dat ze daar in het stiepje van normaal. Maar je voor, Ja. je zit dus schatten. De helft. Van de jongen hebben ze nog live op televisie geweest, mooie foto. Je- Want deze man die hebben iets dienen. Jurre bedoel ik. Wat hast u daar verder lezen? Magneet, En wat doet ze er mooi? vissen. En waar vis je dan op? Ik vis met een hengel. Nou, ik vis met een magneet. En wat wil je dan proberen te vangen? IJzer. Oké, Jurre, hebben jullie ook iets gevangen gisteren? Dit is Jurre. Tje, nou, ik Ja, weet die nee, naam dat hinderniks. net. Nou, dat hindert niet. Jurre, wat heb je juist gevangen? Een kluis. Een kluis? Kluis. Jeetje. Femke, wat dacht zo toen die kluis op een wetter kwam? Ik dacht dat het een baksteen was. Dat was een bakstien weer. En Jelle, toen kwam die kloesboppen. Toen dacht ze oh, ik jou hard met alle geld, ik kan het huis verbouwen wat ze nou hebben. Of net? Nee.
Wat als dan dat erin zit? Nou, dat weet ik niet. Hoe heb je die clues hier gekregen? Maar de flex. Maar een flex. Had je al een flex dan? Nee, paken. Paken. Dus Maar- paken erbij om de ding hier te krijgen. Maar die flex het voort? Nee, Wat weer er aan de hand? accu weer leeg. De accu weer leeg, ja. Dus dan ben je hem zo nieuwsgierig wat erin zit en dan doet de flex het net. Maar toen er het wol die, wat kwam eruit? Heel veel water en allemaal troep en paspoorten en medailles. Medailles? Paspoorten en medailles. En hoe kwam je hem er nou achter van wie dat wie? Femke? Van de paspoorten. En wie stier erin? Wie zijn namen stier erin? Germ-Jan. Germ-Jan. En wisten je toen gelijk wie dat wie? Vroeger naamden we hem de burgemeester van Reduzum. Ja. Germ van Essen, hè? Ja. Ja. En had hij ik bij hem best? Ja. Had hij het spul ook ophellen? Oh, maar zo, dat is juist het spul lezen. Hoe wie die kluis nou in het water kwam bij Jim dan? Want Germ die ben hier in Reduzum en Jim ben inderdaad. Ja, het zat er niet veel aan, dus we dachten we leggen hem ergens anders in de sloot. Of gooien. Want hij wie stil in die kluis. Ja. Dus die boeven die hebben hem dan in de veer gegooid daar. Ja. En toen hij hem met de magneten weer uitvisken. Ja. En visken je hem nooit nog terug. Ja. Want wat moet er nog lezen? Dat weet ik niet. Je hem ziek je gewoon verder. Ja. Waarom? Waarop? Weet ik niet. Nou, ik heb vanmiddag nog een app gekregen van een van de memmen van hem. Dat hij meer nog ziek in om. Wat hier die vrouw nog? Wat mist die vrouw nog? Ja, maar wist je dat? Oh, sieraden. Sieraden. Die vrouw mist dat sieraden. Maar nog. Dus Arnold is eigenlijk misschien net zo handig dat we het nog verklappen. Want er mag natuurlijk net meer komen die er nou op visje. ja, maar dan weet ze in ieder geval van waar het is. Ja, dat is wel En ze weet ik net waar het zo'n gang was binnen. Maar ik vind het wel geweldig voor hem. Ja? Ik denk dat Germ het geweldig vond. En normaal direct even naar het schermpje, want dan krijgen we daar direct een heel mooi filmpje. Dat is een stop-motion filmpje en een slow-motion filmpje. Ja. Dat is heel apart. Zet ik even Dus gauw zullen we hierheen, hè? Want volgens mij had Finn een van die slow-motion filmpjes maken. Finn, vind je dat moeilijk? Net echt. Net echt, want die filmpje kun je heel snel vertellen wat het ook gaat. Nou, het wie een kettingreactie. Een kettingreactie. Nou, ben benijd. De kettingreactie onder andere van Finn. Nee. Dat we het filmpje van Finn. Sanne, toen hier stik zo'n slow-motion filmpje maken. Ja. Dat begon een krekkeloer, hè, want ik wie in de waar. Want wij gingen dat slow-motion filmpje vandaag, hoor. Toen ik in de pil klom. Toen is die in de peel klom dus. Ja. Nou, dit was Jim. Vrede kind. Oh. Dat is wel heel heeg, Sanne. Hoe heug wie die peel? Oeh, wacht. Ik weet het eigenlijk niet. Wist het al eens net. Maar ik heb wel hoe de huizen in zien. Hoe de huizen in de sjen. Had je in de achtertuin die peel? Ja. Kim oefening voor het vierde app natuurlijk. Ja. Heel handig. Ja. Wij hier naar het tweede deel van het filmpje. En dan kan je zien dat gaat hoe dat de bakfiets stikken is. Ja, hoe ken dat ik hoor? Sjoukje die erachter zie je, die had het heel druk gewoon om dat ding heen en weer te bewegen. En dan gaat hij een keer stikken of net Jeroen. Niet zo goed gemaakt. Niet zo goed gemaakt. Nee. Het filmpje van de bakfiets.
Ik heb bij mij in de bakfiets Siebe van de Schaap. Nou ja, Pieter zit erin zelfs. Pieter Reni als voorzitter van Plaatselijk Belang. Siebe, dat is dus naar je ponghouder, zit al fietsen. Nou, haast het jet, hij is stikken, hè? Spietig? Ja, spietig. Maar dwarsbelangrijk duurzaam, die zet terug, of net? Ja, wij zetten altijd terug. Nou, ik denk dan moest dan wel even fietsen. Ja? Ik laat gewoon de accu op. Ik jou die grut gelijk. Pieter. Hier voor wie wij gaan terug. Ja. Nou, Jerik, van de week heb ik een paar keer vrijsteed duurzaam jet. Wat bedoelen ze daar correct mee? Ja, dat we terug horen wel over duurzaam zijn. Zo, wij proberen altijd een oplossing te vinden. Als we een doel vregen hebben, moet dat bereikt worden. Dan gaat het wel eens linksom. Kan het dat net, dan gaan we rechtsom. Maar als het helemaal niet kan, gaan we dwars door het midden. En dat liet er wel eens op dat wij ons net aan de regeltjes houden. Dat we dingen kennen die de oren net kennen. Wij zijn slim. Misschien al een voorbeeld is bijvoorbeeld dat wij een week hierachter. Koornet van de gemeente, dat moest je al bij. Dat kon net er ook in. Nou, we zijn dan door het zelf. Door het zelf. Ik heb het zelf ook. En we winnen hier, prachtig. 30 huizen hebben we daar gekregen. We hebben er ook nog een haven en een ijsbaan onderhouden. We konden de kantine opknappen, we konden de puttenklas opknappen, we konden een plan maken voor de vaarverbinding tussen Sven en Zweden, zodat er grauw hier via de duizend meter niet kennen, een mooie route voor hun. Het kan wel, als je met elkaar dat willen. En dat is ik een kracht van Reducem en ik van het dwarsbelang. Dat werkgroepenmodel. Ja. Dat bestuur, dat is bij maar 5 man, die doen dat al jaar net alleen. Die hebben een aantal mensen genomen die bepaalde terrein beetpakken. En een mooi voorbeeld bestaat. Ik? Ja, de werkgroep die dit opzetten, dat is een werkgroep van dwarsbelang. We hebben gewoon een oproep die van jongens, wil je me eens helpen? 5 man ben erin stapt, ze binnen in beeldwedstrijd. Die hij hem er weer bij zorgt. Nou, het is monsterachtig. Je bent 200, 300 mensen bij je dwanden de hele week. Schitterend mooi. En dat werkgroepenmodel, zodat er nou dan krijgt zo'n verzwaartje dat eigenlijk heel mooi reducem dwaand is. Ja, want er zijn constant, altijd, als de werkgroep zo wat optelt, een honderdtal mensen die het maar reducem dwaanden binnen. Alle dagen weer. Ja, net alle dagen vergaat ik zo, maar ze binnen belutsen. Alle dagen. Wij kennen op een honderdtal mensen altijd beroep doen. En het bestuur dat coördineert en stimuleert. Hey, en Pieter, ik denk dat we mooi deze week het Skobbe de Begon... verdorie. Nou heb ik het hele week goed hier. Het Skobbe de Bonkenvoer wel op elkaar zetten. Ha. Dankjewel, Pieter. En Siebe, mooi dat je toch nog even fietst hast. Arnold. Hey, Jeanette, wat has het mooi dier. Maar ik denk dat het tijd wordt om het stokje terug te gaan. Ja, ik zal hem krijgen, Arnold. Ik denk dat bij dit stokje... Ja, daar zit het heen, Jeanette. Wist je het nog? Ja, hij gaat naar Cubaat. In Cubaat neemt het nou van uw zoer. Als je al het warpen hadden wat oplakt en de traaie romers, de Hessel van de week al verteld, nou, de grote traaie romers, die er nou bij gaan. Prachtig net. Maar ik vind dat we zo'n mooie week gaan, ha? Geweldig. Ik zou het wel weten willen, Jeanette. Ja. Waar is de stok nou aast bedarpt? Want ik denk vast dat deze stok aast als prijs ik naar de... Wat jaren we hier nog steeds? Ja, ik heb toch kreeg of van ik weet net wat dat is. Maar dat komt hier wel... Dat komt deze kant uit. Mensen, er is er niks bad. Hij komt wel heel dichtbij, Arnold, ja? Jeanette, wat is er bad? Ede wat bad? Deze stok, ik zet hem even aan de kant. Zo, pak ze. Ja. Een politie. Daar komen politieauto's aan. Daar komen 3 auto's onderin. Dit zijn wel hele mooie auto's, dat kan ik maar Milena net betalen. Maar wat is dat voor grote auto daar? Die zwarte auto, Arnold, die had een kenteken AA. AA? Maar ja. dat is Keninklijk. Keninklijk? Ja, het AA-teken, 99, dat... Maar ze zien, jouw hele brede man. Nou. Die, o jee, jakkes. Wij hadden niks verkeerd hier. Dat snap ik hier niet. Ik schreef het je, hè? Wat zou je dan nog aanwijzen? Arnold, Beatrix. Koningin Beatrix? Jee. Koningin Beatrix? Pracht. Nou, wat zou die nou hier reducem doen? Wat zou die nou doen? Nou. Dit is wel een hele eer dat zij ons reducem uitzieken om je op je site te komen. Ja. Ze jou aan, ze jou Pieter en Leeuwen hoor. Ze Skobbe de Bonks, jongen. Ze gaat Skobbe de Bonks, jongen. Mevrouw Beatrix. Goeiedag. Nou. Oh, jakkes die heer. Oh, jee. Dag mevrouw. Dag mevrouw Beatrix. In het kader van het staatsbelang zou ik graag enkele minuten van uw zendtijd willen claimen. Nou, vanzelf. Prima, prima. Een microfoon graag van deze mevrouw. Ja. Ja, wij willen graag een microfoon hebben. Koningin de Beatrix. Psst.
een hele goede middag gewenst. Ik ben me ervan bewust dat ik u met dit optreden geheel in verwarring breng. Gezien de goede ervaringen uit het recente verleden, het allerlaatste optreden van de Hampels in 2005, waarbij ik allerhartelijkst ontvangen ben in uw dorp, heb ik voor uw dorp en de inwoners gekozen om mijn komende abdicatie aan te kondigen. Dat ik nu uw programma zo ruw verstoor, heeft nog met een andere, wel overwogen keuze te maken. De kleinschalige intimiteit, de openheid, het eigen gerijde van de redusters, de wijdogge, het zelfswolmentaliteit, dat alles spreekt mij bijzonder aan. Wars van enige poeha en andere frivoliteiten. Mijn vader was graag in Afrika. Ik kom graag op het Friese platteland. Ik heb ook steeds tegen de verschillende minister-presidenten gezegd: laat mij Koninginnedag in Reduzum met vriends en idaart vieren. Maar nu ter zake. Mijn abdicatie, mijn troonsafstand, wil ik graag als eerste hier aan de haven aan u vertellen. Ik heb besloten om na de gehele serie doch het Voordien dorp afstand te doen van de troon. Willem-Alexander en Maxima weten hier nog niets van. En ook onze eerste minister Mark Rutte is nog niet op de hoogte. Dus omroep, doe je werk. Doch het Vardiendorp, ik heb het meestal rechtstreeks gevolgd, en wanneer dat niet kon, kapper- en werkbezoek, lintje knippen, boetseerles, paardrijden en meer van dat soort bezigheden, dan nam ik het programma op. Mijn beeld van Friesland is daardoor nog rijker geworden. En toen ik een goede kennis, Bill Clinton, 14 dagen geleden in Achlem hoorde praten, wist ik het zeker. In Reduzum maak ik bekend dat ik op zaterdag 2 juli, en dat is de laatste dag van werkgeën, afstand doe van de troon na ruim 31 jaar. Lieve mensen, ik zou nog veel meer willen zeggen. Bijvoorbeeld jullie caravan, de Karavijn, Skobber de Bonk. Het doet mij denken aan mijn tijd op Paleis Soesdijk. Achter in onze grote tuin had papi Bernard ook zoiets staan. Veel snode plannen heeft hij daar bedacht. En jullie verzet tegen de lange rij hoge windmolens. Volhouden, zou ik zeggen. Of deze prachtige week op televisie. Jullie kunnen trots zijn. Na mijn abdicatie wil ik graag één van en één met jullie worden. Dit jaar komt het zover. Merken in Reduzum. En ik ben erbij. Het gaat jullie goed tot in september. Het giet on. Heel hartelijk dank. Tot kijk, koninklijke hoogheid. Ons eerst maar de merken, Beatrix. Arnold. Jeanette, ik ben super wat verslag, Jet. Ja, ik. Maar de Gitse. de Gitse. Beatrix, in Reduzum. Alle meesten, die steren ik. Ja. Jeanette, ik ben er even zitten, hè? Want Ja, ik ken het net. Ik ben er Net zo goed bij. Ik ben er even al. Ja. Wat ik- hebben wij van de week wat mooi maken? Ja, Maar wat inderdaad. voor Tono het mooiste van deze weken? Nou, ik had het eigenlijk krek al zijn, hè. Doet wij naar achterom. Dat voor mij echt, ik ga echt zo'n Reduzum, zo'n Skobber de Bonk voor oorhouden van deze weken. We hebben deze hele week machinaal hebben dit programma dien. Alle banden en alle mensen die daar zitten, die hebben alle dingen gebracht. Nou, dat vind ik super.
En ja, Jeanette, wij het. Do. Beatrix heeft je asje aan. Ja. Dit is een stok, wat wij nog 2 jaar incubaat. Het zit er voor u ik op. Ja. Jeanette, ja, het is mooi. Ik vond het, meestal echt weer, ja. Je hebt het voor de laatste keer. Ik vond het prachtig. Jeanette, dank je. Ja. Hey, doe ik. Bedankt. En nou? En dan sluiten we alle met Hendrik die zijn nummers zongt. Een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. Hendrik! Succes, Hendrik. Ik zat gisteren wat te drinken met mijn vrienden in de kroeg. Wat zou jij nog graag eens willen? Dat was wat jij aan me vroeg. Ik kon toen niet verzinnen. Ik heb mijn baan, ik heb mijn vrienden, mijn familie en mijn kroeg om mee te gaan. Ik heb de allerliefste mensen op de wereld om me heen. Wat zou ik nog kunnen wensen? Ik voel me nooit een dag alleen. Maar uit al die mooie dingen is voor mij een liedje zingen wel het mooiste dat er ooit nog zal bestaan. En een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. En ik kan het niet beschrijven, het gevoel dat het me geeft. En een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. En een dag niet gezongen, niet geleefd. En op diezelfde avond gaf je mij de microfoon. En ik zong zo al te vaker, dat gebeurt zomaar gewoon. Maar toen ik naar buiten vrij was, dacht ik, dit moet het zijn, mijn grootste droom die zomaar werkelijk worden zou. En mijn eerste eigen plaatje, één cd van mij alleen. Voluit zingen tot een gaatje bij mijn vrienden nummer 1. Voor het motto van mijn leven wil het zingen, alles geven, want een lied is waar ik een allerwees vanaf. Nu komt die jongens, een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. En ik kan het niet beschrijven, het gevoel dat het me geeft. En een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. Nou heb ik de fooien hier, hè? En dan zie ik alle je berichtjes van Sandra Jansen. Die had dus op een uitsturing gereageerd. En die zei het onder andere, hey, mag ik daar ook zijn? Sandra de Wierst al, hè? Ja. Ja, wat goed. Hey, had dat op die telefoon intypt? Nee, op de tablet. Op de tablet, maar wat hartstikke leuk. En wat fijn dat ze er bist. Ja, dan is het op televisie, just dat hoor? Ja. Leuk, hè? Zullen we naar die zus daar? Ja. Toch inderdaad. En jongens, wat een feest. Wie het terren. En de band is ook nog van, want meester die dan doen ze weer maar Jeanette, dat weet ik dat ben. Maar het is zo'n feest weer groep 8. Dat is toch altijd een feest. Afsluiting van groep 8. De CITO-toetsen, het kamp, de musical, laatste squaaldag. Al dat soort dingen. En dit hier ken het net. We moesten thuiswerken, we moesten van al je dingen doen. Wat het voor mij het vervelendste west hier is van dit hier van groep 8, dat ze net op squallen wezen koest. Nou, dat de musical net teruggaat en dat we net op kamp gaan, want dat wil ik wel heel graag. Is toen je hem heen op kamp, Iris? Nog Jenne Woord. Oh ja, mooi met water in dit Lekker water. zielen. Ja. Heel spietig, zees. Sala, Ja. wat is het meest mist? Niks eigenlijk. Niks? Oké, dan voelt het wel leuk dus. Nee, eigenlijk net. Ik vond scholen, ja, toen ik wel zin in scholen, maar nu op scholen ben is het weer een beetje, ja, het is zo. Nou was lever op een boerderij werken. Ja. Ja. Ipe, wat is het meest mist? Kamp. Kamp. Ja. En Finn? Ja, ik vind het wel heel jammer dat de eindmusical en kamp net terug is. En Esther? Nou, de klassen en de kamp en musical. Lotte? De musical, kamp en het afscheidsfeestje. En Sanne? Kamp en de musical en het afscheidsfeest. En Amke? Kamp en de musical. Ja, en dan mag je altijd wat oors bedenken. En hebben we dan opdracht bedacht voor Hart de Mem weer het ideaal. Maar dat binnen coronakilo's van, hey, bak eens een lekkere taart of bak eens iets lekkers van je Hart de Mem of maak eens iets lekkers. Ik weet dat Sandra een heerlijke appeltaart aan het maken weer en het Hart heel mooi aan het filmen weer. En dan ze, nee, nee dan. Ja, nou is je klaar.
En echt perfect, ja, een heerlijke appeltaart. En ze hier een die stop-motion filmpjes. Ze nou en dan show je me een stop-motion filmpje, show hem daar in beeld verschijnen. En ja, ik doe vaak dan een musical, maar groep 8. En ik heb betekend de eerste musical hier al haast uitschreven van de hele squallen. Toen dacht ik van, hé, dat kan het. We moeten met oors. Toen hebben we een musical uitschreven van, hé, in het dorp geven we van alles dwan. En dan kan meestal met 10, groepjes van 10, kunnen ze terug het dorp rennen. Hebben we heel veel gediscussieerd van, zullen we het wel doen, zullen we het net doen. Toen hebben we besloten om het net te doen. Stel je voor, stel je voor, stel je voor. Dus op, ik denk 3 weken geleden hebben we nog iets gevonden van een mooie film van je maatje. En dan maak ik echt een groot compliment aan je ouders en aan jezelf. Want we hebben een film maken. En we moeten heel iets beetje verklappen, ja, net alles. Begin bij Amke. Amke, wat wie die rol in de film? Ik wie de juf. De juf. En Sanne? Ik wie een belangrijk persoon. Een belangrijk persoon. Oh, heel belangrijk. En Lotte? Ik was ook een juf. Ja, dit weer een duobaan. Die heel modern hier. Ja, het is hartstikke handig. En Sander, Wie verschillende dingen. Sorry? Verschillende dingen had je die in. Wat vond je het leukst? Het oprommen. Oprommen. Ja. Oh, je hebt een beste stofzoeker trouwens bij hem gehad. San wil ik wel hebben. Dat heb ik jongen. Bliksem, wat wil dat ding zoeken? Vin? Ik wie de burgemeester. Kijk. Ja, en echt, je burgemeester de Schiffert. In een huis, een kasteel. Oh, ik ben heel benieuwd. Ja, Ipe. Een leerling. Een leerling. Sala. Ik wie een leerling. Ik een leerling. Een leerling en ik moest van alles doen. En wat moest het al eerder doen? Nou, ik moest hinderrieden, want dat was dan mijn baan. En ik moest in de klas van alles vertellen. Dus dat vond ik wel heel En leuk. ze reed op een echt hinder, hè? Op een echt hinder Maar dan? het mooiste van haar weer, was maar één bij hoor, hè? Dat weer het hele mooie filmpje met je mem. Nou ben ik je mem even. Ja? Oké. Nou ben ik... Oh, leven! Mas de thee, Fine? Ja. Wat ziek is? Speel voor squallen. Oh, maar ik dat trots het God heen? Ze hier in hun huis. Hij zijn woorden, de mensen heel stuk goed. Maar ik dat trots het God heen? Ja. Mag ik die helpen? Ja. En dat zit al hier in de film? En dat zit al hier in de film. Oh, dan ben en die je- wordt op Dat is 1 leuk. juli gaat die in première nemen we dat. En dan hebben ze zelf al in mijn werk, het komen corona-proefd van, want dan kook ik op Squallen kook een digiboard filmpje en ze hebben thuis filmpjes opgenomen. Ik heb gewoon thuis geweest. Nou, ik denk, je zag eens wat ergens waar je oors nooit zo. Je komt gewoon op een sleepkamer en alles mocht en alles koe. Nou, en hij heeft een Prachtig. geweldige stafzoeker vonden dus. En een heel mooi stafzoeker. Ja. Ja, ik ben nog weten wat voor merk het is. Maar ik zou hard staan, dus ik ben daar even nog lezen. Maar nou dat aan dienen. En toch bloot je die achter je bij van, hé, we hebben net op kamp geweest en net, daar zie je letter nog over ronddenken. Maar ook je hem naar de oren squallen. Oh, dat is ik nog inderdaad. En dat is heel spannend, want ik weet dat je haast al je teasje op bezoek maar bij de squallen om even te zien, bij wij in de klas komen en dat soort dingen. En dan geven we even zien van naar welke squallen je is en tinks, dan stak je me hier elke dag in de squallenmast. Zal ik er weer ballons? Ja, je zou er wel Hier, ballons. vrienden? Ja, Zal ik nou aan die kant eens beginnen? hartstikke leuk. Iris, welke squallen is? Ik nou het forum. Het Forum. En waar zit dat? In Lauwert. En denk je dat volgend jaar het hele hier gewoon een squallen is? Nou, ik hoop het wel. Maar ik weet het net. Ik denk het net. Nou, we het ik vanzelf. Denk je zo heen naar Salen? Nou, ik ga naar het Noordwincollege in Ljouwert. En kiest ook gewoon op squallen beginnen, denkst? Ik weet niet. Wat hoopst? Ik hoop van wel. De hoopst van wel. Ja. Ik naar Klein Marienburg in Leeuwarden. En denk je dat je hem gelijk vanaf het begin heen kennen? Nee. Dat denk je dat je hem op de computer beginnen? Ja. Ik en ik naar Klein Marienburg in Ljouwert en ik hoop dat we gewoon gelijk op squallen kunnen zitten. Alleen nog, zo groot is die kans net. Besjoeg het vanzelf. Ik hier naar Pieterja's Inzicht en ik hoop dat we in alle dagen naar squallen kunnen. Dat hoop ik voor je, ja. Ik ga naar OSG Grauw. En ja, ik hoop het wel. Alleen, ik weet het nog niet zeker. Ik ga naar Klein Marienburg. Ik ben net alle dagen naar school kennen, maar ik hoop het wel. Nou, ik ga naar Leeuwarden Lyceum. Ik denk ja, dat we alle dagen gelijk naar de school gaan, maar ik hoop het wel. Je moet in elk geval die moet je hem dus proefdraaien. En krijg je hem dan lessen? Dat, een soort kennismaking. Nou.
En oh ja, dat is inderdaad zo'n eerste orenbanken die natuurlijk ook op die squallen zitten. Nou, een hele protte willen dan, die. Ja, en bedankt Arnold, die film in juli. Ik ga geen band meer bij hem op squallen. Waar ken ik die film naar zien? Ik hoop dat we hem na 1 juli, 12, 3 juli, dat we hem dan op Reduzen.com of op YouTube zetten, dat ze daar de film dan bezien kennen. En dat iedereen in Reduzen en daarbuiten hem zien kan. Nou, dat zou ik wel heel leuk vinden. Ik ben al wel heel nieuwsgierig geworden naar die film. Ja, het is een hele aparte film. Ja, dankjewel. Maar Jeanette, ja. Het zit er haast voor op. Ja. Dit 2020 en 2.0 is haast dien. Jeroen en Marianne, super bedankt dat jullie met Fiona wijzen willen. Graag gedaan. Groep 8, een gedeelte ervan, ik een gedeelte kon net. Fantastisch hoe jullie een jongen gedrogen hebben en dat jullie hier ook wijzen willen en een vertellen willen over de tijd, vreemde tijd op school en je vreemde afstelling groep 8. En dan hier de fjouwe bandjes. De Juster Jong, Scotviskers. Sammer, de Scotviskers. Nou ja, dat kun je niet missen, dat mij natuurlijk in zijn uitsturing ha. En waar ik één bedanken wil, is Leo, die altijd zwaar gaat voor de 1 minuut en de 2 minuten en stop en hou op. En daar achter de schermen, ja, we kunnen net een camera aan draaien, maar de man achter dit alle jaar, dat is Frederik. Die had ervoor zorgen dat dit alle jaar weer koeën. En dan jou ik nou het woord nog even aan Jeanette, want die had nou weer hele wichtige mededelingen. Ja, inderdaad. Hey, bedankt Arnold. Nou, ik. Lief je dat, denk ik. Ik wil zeggen. En Jim, een protte succes met je winkels. Met de kroeg en ik hoop dat de aansnijden wat onhelpt. En de merken, dat maar even afwachten, Jeroen, hè? Ja, we blijven positief. We blijven positief, Ja. dat vind ik een hele goeie. We hadden natuurlijk, in juli had je hem op Squallen, die mooie film. Wij hebben nog docht voor een oor, dat je hem nog op de website op reageren komen. Op 4 juli vertelde Koos wat het masterplan presenteert. Dat zal Leo wel op Reduzen.com te zien wezen, denk ik. Om 3 uur, 4 juli, 3 uur presentatie masterplan. En Reduzen houdt net op, want dan heb ik nog 20 uur Reduzen.com. Dat zal in die tijd ik wel komen. En we hebben juster een oproep gehad van Janneke de Haan over het theaterstuk, het geluksgedicht. Morgen komt de brievenbus daar te staan bij de Leugenbank. En dan kun je hem zin over geluk daarin kwijt. En dan hebben we in oktober hier een kuiertocht. En ik denk mits juli komen wij bij hem op Rom. Om te zien dat ik meestal mooi denken willen over alles. Nou, dit wie het Arnold, ik ga niks meer. Meestal ontzien en tegen dank. Hoi. Hoi.